Een van de zoonopvangplakken van de stichting zit in Twieselerheide. Hier vangt Jacqueline Verschuren op het stuit zo'n 40 pieken op. Het binnen alle jaren van amper oordelieroud die het net meer genoeg aaien is van de industrie en daarom slag te worden. Red een legkip keepert ze op bij piekenboeren en beziekert een plakje van ze te vinden. Op het moment dat we ze krijgen zijn ze eigenlijk nagenoeg kaal. En je ziet dan dat de poten en de kammen hebben allemaal dezelfde kleur. Het is allemaal heel bleek. Nou, en dan zie je toch eigenlijk, wat mij dan verbaast, binnen een korte tijd zo'n kip toch wel weer heel erg snel weer in de veren komen. Hij of zij, want het zijn natuurlijk meisjes, ze worden wat steviger weer. En ze worden ook wat meer, ze komen wat meer naar je toe. Maar helpt dit nou? Want ja, er zijn duizenden kippen in Nederland. Dat klopt. Het is ook niet onze insteek om al die honderdduizenden kippen te redden. Dat is absoluut niet de insteek, omdat we ook wel weten dat dat niet kan. Maar de insteek is meer mensen te laten zien dat kippen die in die bedrijven hebben geleefd, dat die er soms niet zo goed aan toe zijn. En dat mensen meer bekend raken met het feit, wat eet je nou, wat koop je nou, welke eieren koop je, waar komen ze vandaan, hoe ziet het eruit? Kippies. Vrouw Verschuren had ze al zeker 250 pieken rare kin. Je wordt houden verskate opvangadressen in Niependij om meesting in de kunde komen te litten met de pensioneerde Lis in. Maar echt stwarm begint het hier in Twieselerheide net. Sowieso binnen haast alle rare pieken ophellen terug meesting van boeten de provincie. Nee, tot op heden heb ik niet echt heel veel Friesen hier gehad. Ik zou het wel heel leuk vinden als mensen, ook uit Friesland, toch bekend raken met deze stichting en er toch ook moeite voor willen doen. Dan kunnen ze zien hoe gezellig ook deze kippen zijn en dat je niet speciaal sierkippen in je tuin hoeft te hebben. Het adopteren van zo'n lis in kost het zo'n €50 de piek. Eerst is wel dat er naar je eigenaar een soort romte van zat en de pieken net toch nog in de pannen verdwijnen.